Rijdsnijders in natuurgebied de Rotte Gemeente in West-Stellingwerf binnen flink de sigaar. De opbrengst rint al jaren achteruit. En als gevolg daarvan is het beroep hield minder rendabel. Het beroep rijdsnijders is hier echt wel onder druk. De mensen die van bestaan moeten, dan geen stak meer. Dan houdt het op. Het gaat alle jaren gaat het achteruit. En wat nou de precieze oorzaken van is, hier en daar wat verlanding. Maar ik omdat er volle minder fosfaat in de grond zit, of in het water zit, zo, en dat rijdt het al fosfaat nodig om te groeien. En als dat er is, doet het rijdt het ook niet meer. In de Rotte Gemeente binnen op dit stuit nog ongeveer 20 rijdsnijders actief. De minne opbrengsten binnen net haar enigste probleem. We krijgen hele grote concurrentie van rijden uit China wij. Ja, en dat is ook een hele grote bottleneck, want de prijzen hier die zijn wel 30% onderuit gegaan net als vorige keer. Maar die Chinezen die zijn zo goedkoop. En kwalitatief is het rijdt die weten niks meer, maar met Chinezen rijdt net. Maar wij hebben wel een hele grote les van. Los van het economische verhaal is rijdsnijen ook van belang voor het landschapsbeheer. Ze dragen bij aan het karakter van het iepen landschap. Als je je rijdsnijden en zo'n gewoon natuur letten, dat is heel makkelijk. Dan krijg je het beeld wat we hier eigenlijk achter hebben. Dan gaan de bjemmen groeien en er ontstaat een soort moerasbos helemaal. Maar waar we het erg beheren zouden we willen en we willen het landschap iepen houden, dan jij eigenlijk dit erbij, de rijdpercelen. Want dat brengt een hele grote dieren en mooie planten met je mee.